Ja, welkom bij alweer, ik gok ongeveer iets van de zesde aflevering van Op de Pult met Maaike. En naast mij zit Edgar op de pot van Wild Romance, Herman Broodband. Vertel eens, hoe ben jij daarbij gekomen? Nou, door David eigenlijk, die heeft mij gevraagd. David kende ik al een jaar of 15. Ja. Vaak mee gespeeld en ja, Dirk ging weg en David zei, dan moet weer de lange slungel hebben daar. Moet het niet de lange slungel moet vervangen worden, oké. En hoe is dat nou voor jou dan? Want jullie hebben veel nieuwe nummers geschreven, Ja. maar jullie spelen ook veel oude nummers, Ja. begrijp ik. En voelt het dan een beetje als van dat je dan Herman Brood aan het vervangen bent? Of zeg je nee, wij zien dat toch totaal anders? Nee, ja, kijk, technisch gezien vervang ik hem wel natuurlijk, maar ik kan niemand nadoen. Ik kan alleen mezelf nadoen, dus Ja. daar hou ik het maar bij. Ja. Ja. Ja, maar goed, het is waarschijnlijk meer geweest dan alleen de lange slungel waar ze op geselecteerd hebben. Ja, op de goede looks natuurlijk. Wat een goede looks, ja, dat zal het geweest zijn. Hey, want eigenlijk hè, in 76 is de band al opgericht met Herman Brood in die tijd. Ja, dat kan ongeveer. Ik ben niet zo goed in jaartal. Ja, dat was in Groningen, was jij waarschijnlijk ergens rond de 7 jaar, gok ik. Wat goed voor jou. In een rekenwonde, jongen, dat wil jij niet weten. Ja, oké. Ja, mocht ik wel van die verborgen. Kun je nog meer leuke dingen? Je bent er nog wel. Ik ben er, ja, zeker. Ik ben heel scherp vandaag. Dus een jaar of 7, dus toen, maar goed, het heeft waarschijnlijk altijd wel ingezeten. Waarschijnlijk heb je Herman Brood en de Wild Romance ook altijd wel gevolgd en dat soort dingen. Op mijn 13e zag ik spelen en toen dacht ik, ja, daarom ben ik eigenlijk ook in bandjes gaan spelen. Oh, werkelijk? Ja, dat is inmiddels alweer 37 jaar geleden. Oh, bizar dat jij dan uiteindelijk de zanger dan gewoon wordt van Wild Romance dan, toch? Ja. Dat is toch wel een droom die uitkomt, kan ik me Ja, dat is te voorstellen. gek joh, ik sta er middenin nu. Jeetje mina. Ja, ik zie de cameravrouw Dat niet wil je zeggen, nog want meer. het is wat aan het zijn. Ik heb geen idee waar het over heeft. Ik laat me geloof ik ook maar even niet afleiden. Maar even kijken, want dat vind ik wel even interessant om te weten. Die tour van jullie. Jullie hebben een documentaire gemaakt op een gegeven moment. Wat was de naam van die documentaire? Buying the Man. En wanneer was het ongeveer? Ja, jee, 5, 6 jaar geleden. 5, 6 jaar geleden. Toen zat jij er dus nog niet bij. Nee. Toen zijn ze met die documentaire naar de Wereld Draait Door gegaan om de documentaire te promoten. Klopt. Nou ja, we zijn eigenlijk gevraagd bij de Wereld Draait Door omdat ze die film zo interessant vonden, zeg maar. Dus. Oké, en toen is het balletje gaan rollen? Ja, door zo'n tv-show krijg je gewoon ineens een stuk meer optredens. Ja, oké, bizar. En wanneer ben je er daarna bijgekomen dan? Want toen ging het rollen. 2,5 jaar geleden. Toen was die zanger op een gegeven moment naar, oké, jij hebt dat Ja, overgenomen. die Dus, had andere ambities. Denk ik. ja, en hoe loopt het nu? Hoe gaat Te het? gek, we spelen iedere week. Vorige week hebben we 4 keer gespeeld en ik geloof volgende week, of morgen natuurlijk, volgende week 2 keer en zo gaat dat maar door. Fantastisch. Het zijn veel oude nummers. Set in the Night, Still Believe, Never Clever. Heb ik net gehoord dat je dat Ja. Willem in de studio deed. Maar ook veel nieuwe nummers. Ja, En ben jij degene die schrijft? samen met de band, dus we gaan schrijven het samen. Wauw. Dan ontstaat een ideetje en dan groeit dat van mij naar David of andersom, of naar Danny of Otto en dan wordt het een heel nummer. Gaaf. Maar je bent zo jong al into de rock and roll. Ben je nooit bezweken door de hele rock and roll leventje? Nou, ik heb mijn portie ook wel gehad hoor. Maar ik doe tegenwoordig heel rustig aan. Ja, doe je rustig aan. Hoe doe je Ja, dat dan? joh. Hoe doe je dat dan? Ja, dan moet ik mezelf in de hand houden. Ja, hoe doe je dat dan? Hoe kunnen wij jou zien dat jij nou, rustig aan doet? Nu bijvoorbeeld doordat we op 2 verschillende hokjes zitten, want als ik bij jou op schoot had gezeten dan... Oh, de oude waren. Oké, ja, maar volgens mij heb je dan al 2 mensen voor nodig, toch? Ja. Hey, en nu heb je Noorderwien heb je gehad. Want die manager van jou die zit heel tijd aan de deur te trekken hier. Dat lijkt me verschrikkelijk af. Want jullie hebben plannen, want jullie moeten spelen. Waar ga je naartoe nu? Nou, nu gaan we eigenlijk naar huis. We spelen morgen in Sneek. Oké, Bolwerk. Bolwerk. Oh, gaaf zeg. Gaaf. Zijn er nog kaarten? Ik hoop het niet. Voor de mensen die ze willen hebben natuurlijk wel, maar ik hoop Hey. dat het uitverkocht is. En even nog wat, want jullie hebben nieuwe nummers, veel oude nummers spelen jullie. Wat is nou het publiek wat er op jullie afkomt, zeg maar? Zijn dat nog echt de oude fans van Wild Romance met Herman Brood? Jij bent niet oud. Nee, maar de oude fans, er komen echt heel veel echte fans op af. Ja.
En ja, die komen zelfs met foto's aan met Herman en herinneringen van vroeger wat ze met hem meegemaakt hebben en met de band. En ja, dat is fantastisch. Maar die mensen nemen ook allemaal hun kinderen weer mee en die komen ook allemaal naar onze optredens en die vinden het ook te gek. Dus het, ja, we spelen soms voor drie generaties dan erin. Zo, fantastisch. En wat heb je nog te wensen? Nou, er blijft weinig te wensen over natuurlijk. Ik heb alles al. Ja, ik zit hier natuurlijk. Oh ja, nu begin je er zelf over. Hè? Het lijkt me een goed punt om te stoppen. Want jij moet naar huis toe en ja, even rustig aan, denk ik. Ja, eigenlijk zou ik dat wel moeten doen. Ik weet niet of dat erin zit, maar... Ja, nee. Ja, zie je. Waar gaan we nu? Ja, zie je. Hartstikke vergeet niet door te spoelen. Betere timing is er niet. Ja, betere timing is er niet. Dankjewel hè. Hey, zet hem op, man. Dankjewel hè.